Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Ben ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Aan alle kijkers van Kulturu TV, ik groet jullie allemaal binnen- en buitenland. Vandaag met meneer Atencio op Su. We gaan eruit direct. En dan kunnen we ook zien dat we na verkiezingsstemming bouwen, nog een paar dagen te gaan. Dan is het een bewuste keuze dat je gaat maken, hè. Meneer Atencio voor de komende regering die je gaat kiezen. Meneer Atencio, fuck, long time unataki. Hoe gaat het met u? Kop takesoko bigiso in het Surinaamse taal en het Sranatongo. Odi. Ja, al mijn gewaardeerde broeders en zusters, waar ook jullie zich mag bevinden, Holland, België, Duitsland, binnenland, noem maar op, met Baru Bigi Odi. En zoals mijn broeder hier heeft gezegd, we naderen dan de verkiezingsdag. En ik denk dat ik direct moet beantwoorden van dat als DNA-kandidaat ik voor mezelf moet stemmen, niet voor iemand anders. Ja, en natuurlijk dat mijn persoon dan de volle ondersteuning vraagt aan het volk, voor wie ik dan jaren heb gevochten voor een stukje grond. De mensen die ontruimd waren, gebulldozerd waren, onmenswaardig werden behandeld. De mensen voor wie ik had moeten pleiten voor dokterskaarten. Dan praat ik over 100 zoveel mensen die als gedetineerden in de rij moeten staan, 1,5 maand moeten wachten alvorens hun aanvragen werden gefiateerd. Snap je? En ik heb dan toen gepleit voor hun dat zij dan een maand of 1,5 hun dokterskaarten hebben zien te krijgen. Want zoals we het weten, terwijl het gras groeit, sterven de paarden. En aan al deze mensen, aan al mijn fans en mensen die ik heb kunnen bijstaan, doe ik dan het verzoek om dan nu wel te zeggen het is nu of nooit. Ja, Suriname leidt niet in een economische crisis zoals ik altijd zeg. Suriname leidt aan een leiderschapscrisis. Suriname leidt aan beleidscrisis. Ja, en we gaan ervoor. Ik weet dat ik het kan. En ik heb, als men kijkt naar mijn performance, ik heb altijd gehandeld naar eer en geweten. Niet naar eten en geweten. Snap je? Dus ja, verkiezingstijd, Salam Somohade zou zeggen, Pagara-tijd. En wat ik wil zeggen is, verkiezingsperiode is een periode, men zegt het vaak, is een periode vol verrassingen. Ik zeg nee, het zijn geen verrassingen. Het is gewoon een oude lied, hetzelfde oude lied in een nieuw hoesje gestoken. Wij moeten dan alleen ervoor waken dat wij dan afstappen met het soort kolonialisme denkwijze. Amai jersmi of amanami familie of wat dan ook. En wanneer je hun dan de mandaat hebt gegeven, de telefoon chiri of het telefoonnummer kinky. Of dan moet je afspraak maken. Snap je? En dan, if unuwango sodoro nangasandisi, dan ligt het niet aan de kandidaten toch? Dan ligt het aan de kiezers. Maar if uwame katrolik Oekraïne, dat politici letterlijk in de vuilnisbak worden gegooid wanneer ze corruptie plegen, dan moet het eens kunnen toch? If you want to boosranan, dus dat is het zo. Oké, meneer Atencio. Wat promo EPSA, want ik heb vernomen dat die mensen die zouden moeten werken bij die stembureaus, 500 mensen, ze zijn allemaal weggegaan of ze hebben zijn gestopt, ze willen niet doorgaan.
van Fatorita. Misschien kunt u me wat opheldering daarin geven. Kijk, ik heb het ook vernomen en ik heb voor opheldering gevraagd. En is dat meestal de mataxada dunguru equakri. Ja, en in de meeste gevallen, this may go on money. En in de meeste gevallen worden ze ook onder druk gezet. Hè. Dat weet ik wel. Snap je? En nu dat ze weten dat kort dag voor de verkiezing zij dat kunnen doen en niemand hun wat kunnen zeggen, is dat gebeurd. Maar wat krijg je dan nu? Je krijgt dan nu een situatie waar je dan goed of kwaad andere mensen weer moet zetten om dan de stembureaus te bemannen. En dan ga je dan ondeskundige mensen niet plaatsen. Want het trainen van leden voor de stembureaus of bemanning van de stembureaus geschiet niet 1, 2, 3 dagen. En je ziet het, we praten niet over 10 en 20 mensen. We praten over bij circa 500 mensen. Gewoon in een whip. Dus ik vraag mezelf af als het een politieke modus operandi is van de regering. Ja, of gewoonweg een voorbedachte raden was geweest. Want voor zover ik weet, zijn alle stembureauvoorzitters leden van VHP ABOP. Maar is het zo dat die 500 mensen die leden die voor de stembureaus worden moeten werken, die zijn weggegaan, ze hebben hun betaling gehad? Ja, als ik het goed heb, hebben ze hun betalingen al gehad, ja. Zonder werk te verrichten dan? Ik zou het niet weten, dat is hun policy. Snap je? Wij moeten dan, ik ga niet zeggen dat we het moeten respecteren, maar het komt ten nadele van ons als DNA-kandidaten toch? Want als je nu mensen weer moet gaan plaatsen die alleen maar logistiek moet gaan doen, als ik praat over logistiek, dan heb je mensen van mensen verwelkomen, mensen dan begeleiden waar ze daar moeten stemmen. Mag je weet hebben hoe de spel gespeeld moet worden. Snap je? Je hebt mensen die de protocollen zelf niet kennen. Want 1, 2, 3 ga je mensen niet kunnen trainen. En 500 mensen? 500 mensen nog erbij. Daarom zeg ik denk, ja, dit is mijn opinie, is mijn mening. Men hoeft niet eens met mij te zijn, maar voor zover ik weet, alle stembureauvoorzitters zijn mensen van de VAP en ABOP. En je hebt ook andere partijen in de coalitie, die nog in de coalitie zitten. Ik denk dat de directeur van Binnenlandse Zaken ook een dikke vinger in de pap heeft. Nu doen ze doen alsof ze met elkaar vechten. Want hij is eigenlijk de eindverantwoordelijke toch? De directeur, de minister van Binnenlandse Zaken. En dat doe je ons niet aan. Wij zijn DNA-kandidaten die wel onze misnoegen mogen uiten. Als het gaat om landsbelang. Snapt u? En dit kan eigenlijk niet. Maar wat ik erg vind is dat je dan minder van de oppositionele partijen, ten meer de NDP en buitenparlementarische partijen, niks hoort rappen. Ja, laten we even teruggaan naar de specimenten. Ik heb het eerder aangekaart. Het gaat een hele grote probleem zijn voor analfabeten. Ik ben op het veld. Dropouts die niet eens kunnen lezen zelf. Ja, ze kunnen zelf hun naam niet schrijven, laat staan hun naam oplezen. Ze weten wel om te zeggen, ja, ik heet Raoul. Ja, ik heet Edward Chokromineki of noem maar op. Maar om het te schrijven, kunnen ze niet. Ze kunnen zelf niet een cijfer opschrijven. Laat staan. Al zeg je ze van, kijk naar zo'n nummer. Maar welk nummer is dat? Oké, kijk naar zo'n foto, want je hebt die lijsttrekker. Dat is de enige wat wij kunnen doen, wat ik kan doen. Ik praat over mezelf. Is kijk naar mijn lijsttrekker. Als je deze foto ziet, als je niet wil stemmen op hem, want hij is nummer 1, kijk naar nummer 22. Of kijk naar wie je wilt stemmen. Allemaal dan onder de nummer optie. Dat is de enigste wijze. Maar je kan het niet met een 60-plusser kan doen. Een persoon die niet eens Nederlands kan verstaan. Want je hebt het bij de Javanen, je hebt het bij de Hindustanen. Die Javanen gaat gewoon zeggen van, apa. Die Hindustan gaat gewoon zeggen, belawe. Noem maar wat. Zelf bij de Maronnen. Heb je dat ook? Die mensen kunnen niet lezen. Ik vraag me af hoe wij gaan doen. En daar gaat het beginnen. Want als een zetel circa 6000 zoveel knikkers stelt,
Ja toch? En als er mensen zijn die zeggen, ik ga niet stemmen, want ik ben gedemotiveerd. En dan de anderen die dan voor 2 mensen gaan stemmen in een stembiljet, die is dan automatisch ongeldig. En dan heb je dan anderen die zeggen van, ik weet niet wat ik moet doen. Ik ga niet tekenen, ik weet zelf niet waar ik in welk vakje ik moet tekenen. Snap je? En daar krijg je nu, vind ik dat het een politieke modus operandi is, dat de zittende partijen, die in de coalitie zitten, waarschijnlijk toch kans hebben. Ja toch? Want dan gaan hun stemmers, ja, de kiezers van hun, dan gaan toch iets groot blijven. Ja? Want dat was in de tijd ook gebeurd. Dus, ik zeg maar wat, als DNA-kandidaat zeg ik van, nee, het gaat hard voor ons zijn. Het is eigenlijk geen verrassing indirect. En aan de andere kant heb ik altijd over gehad van, in de verkiezingstijden heb je dan, ik zeg altijd bonanza, ja, maar letterlijk bedoel ik dan dat er bovennatuurlijke dingen ook afspelen. Je hebt het zelf gezien, ja. De ene praat, ja, sommige jumpo, sommige pleeg verraad, en dat die wana consequentie en patsboom, niet meer. Ik vind het heel vreemd, meneer Atensio, dat in Sranang, we gebruiken een soort zand dat het voor win was verkiezing. Ik vind het heel raar. Nee, kijk, u bent misschien jonger dan mij. Ja, misschien bent u ook niet opgegroeid ermee. Ja, maar uw ouders zullen het wel weten van hebben, uw grootouders, dat dit niet een fenomeen is van nu. Nee, maar het feit dat ze bovennatuurlijke dingen mixen met politiek. Het is een enige oplossing. Voor velen is het een enige oplossing. Mensen die vrees hadden, publiek vrees hadden, zie je plotseling aan bod komen toch? Zie je plotseling dan in de picture komen, terwijl je die mensen nooit kent. Kijk, als je naar die billboard kijkt, je ziet zoveel mooie beschrijvingen. En ik heb het ook gezegd toch. Indien men beweert om in de politiek te gaan, dan hunzelf niet te doen verrijken, dan moeten ze als meneer Atensio doen, moeten ze ook als optie doen. Ja toch? Van 50% van de salaris die ze gaan krijgen, terug af te staan aan de samenleving. Want je hebt mooie woorden op je billboard laten schrijven. Maar vraag ze. Maar, niemand. Nou, laat zeggen, meneer Atensio, u bent gekozen tot DNA-lid. Ook andere partijen. Maar dan wat gaat u doen als u heeft gehoord van, meneer Atensio is binnen. Gaan we feesten, gaan we chillen, want dat gebeurt meestal. Ik ga het zo simpel aan u zeggen. U ziet met wat er komt. Ja. U ziet geen plakkertje op je auto. Ik hou niet van prang-prang. Ik ben puur rauw. Ik ben gewoonweg puur rauw en realistisch. Ik hou niet van prang-prang. Ja? Het eerste wat ik moet weten, ik ben niet vanzelfsprekend daar gekomen en die gekozen. Ik hoef niet te gaan feesten. Want het volk pinaart al. Ik voel het ook mee. Waarom moet ik gaan feesten dan? Wat ik wel kan doen, is, ik ga het wel moeten oplezen. Want het is wel te veel van mij in mijn hoofd. Ik heb ook veel in mijn hoofd. En ieder die zich committeert aan de politiek, hopelijk ook niet de oud politiek systeem, maar nieuw politiek systeem, ja, moet een toekomstvisie hebben. En mijn toekomstvisie, indien gekozen, ja, als als parlementariër, ja, is 1, zoals ik eerder heb gezegd, 130.000 SRD, dan notarieel getekend te hebben dat 50% terug naar de samenleving gaat, want het is te veel voor mij. Dat is punt 1. Ja, en punt 2, dat qua anticorruptie, er is een anticorruptiewet, qua corruptie dan een anticorruptiewet is. Ja, en dan gaan we dan een middel voor Suriname moeten bedenken of moeten zoeken. En meneer Atensio heeft het al. Ja, want in de meeste gevallen spelen we Nederlanders. Proberen we te kopiëren van Nederland en Amerika. We hebben goede samenwerking. Maar daar in Nederland heb je dan de fiscaal inlichtingenopsporingstaskforce. Ja toch? Afgekort FIOD. Ik denk dat het hier mogelijk moet zijn
wanneer je corruptie wil bestrijden, dan moet het bij jezelf ook beginnen, in je eigen land. Laten we dan een onderzoeksunit dan oprichten, met onafhankelijke personen, the right man on the right place. Ja, het hoeft geen friends en family, het moet ook niet zijn. Al moet het diaspora mensen zijn, die Surinamers ook zijn, hard op de juiste plaats hebben. Laten we dat doen. En aan de andere kant zeg ik weer, eeuwig, we kennen nog dat ding van Pikisaren. We kennen nog dat ding van de grondrechten vraagstuk van de tribale volkeren en inheemse. Ik heb wel een visie die zegt van, laat er dan eens een minister dan aankomen in die richting. Ja, dus dat die minister dan voor al deze zaken moet gaan bemiddelen en een oplossing moet zien te brengen. Dat concessies niet à la dol worden gegeven, want concessies heeft ervoor gezorgd dat de grondrechten dan niet tot stand, tot de dag van heden kan komen. Snap je? Je hebt dan de gronduitgiftebeleid, waar ik ook sterk sta. Die mensen hebben à la dol grondbeschikkingen gekregen, maar anderen weten niet waar hun gronden zijn. Het was gewoon nog politieke steun en die moet opgelost worden. Mensen overdracht met verdeling, overdracht, mensen die lang wachten voor een grondbeschikking, daar moet er dan gedaan worden. Ik denk ook aan het verhogen van AOV. Want onze grootouders, of laat ik zeggen al de 60-plussers, hebben heel hard voor het land gewerkt. En we moeten hun respecteren tot hun laatste adem. Dus dat vind ik niet een verhoging van 100 of 50 SRD of 100 SRD zoals deze president dat doet. Ja, en doet alsof hij dan groot is. De AKB, weet je hoeveel mensen, hoeveel kinderen niet eens AKB hebben kunnen krijgen. Daar moeten we dan hard ervoor treden en een verhoging ook geven aan hun. Ik denk ook aan het inkorten van topsalarissen van minimaal 40%. Ik heb het zo net gezegd, maar ik ga direct naar 50%. Maar dan moet het ook gelden. Niet alleen voor parlementariërs, maar ook ministers, ook de president die gekozen wordt, ook de vicepresident onder ministers. Want stel je voor, als we 50% van alle schalen nu neemt, hebben we dan de samenleving behoorlijk teruggegeven. Dan praten we over miljoenen. Soms kan je ook zeggen miljarden. Want er zijn ook spookambtenaren, er zijn ook beleidsadviseurs toch. Kortaf, 50%. Dus daar ga ik ook voor. We horen vaker genoeg wateroverlast, problemen van de pomp gemalen. Ik zeg kort, infrastructuur onderhoud. Dat moet geschieden. Want als je nu van Hogereusstraat rijdt, ja, Noortje Teigoeno, maar we moeten gestraft worden. En nu voor de verkiezing, je gaat naar highway. Goluku, waar Fabi is daar, gewoon, die mij begint zogenaamde asfalteren. Maar juist de belangrijke pressie is dat om een pressie gaan maar naar Sabanweg. Gewoon naar de binnenwegen. Het is een modderpoel. Laten we nu daar de prioriteit stellen. Die mensen heb je eigenlijk nodig, toch? Dus je gaat dan moeten kijken. We moeten afspraak maken met al de Nederlandse bedrijven die gespecialiseerd in watermanagement, bijvoorbeeld. Want we doen alsof we hebben de deskundigheid, maar waarom werken we zo? Omdat wij niet gewaardeerd worden. We worden minder betaald of onderbetaald. Er wordt ook eerder gekozen voor familie en vrienden. Ja, familie en vrienden, omdat ze dan het is een money-making business. Snap je? En aan de andere kant moeten we ook niet vergeten. Dat is ook een van mijn visies, hè. Want er is een zogenaamde celhuis gebouwd. Als je terug kan heugen daar in een militaire hospitaal. Ja. Ja, ik zal maar de naam niet noemen. Ja, maar het is nog daar. Voor wie is het nog daar? Is financiële verspilling. Dus het was voor, laat ik zeggen, die persoon dan gezet. Nu niet meer, helaas. Maar we moeten continueren toch. Gelijkheidsbeginsel moet kunnen gelden toch. If iemand was roto trouwens, if you vrouw there, ims roto. Dan praat ik over de Panam probleem. Dan praten we over de surfing probleem. Praten we over de 500.000 van toiletten. Het maken van toiletten. En zo heb je veel van ze. En ik heb het allemaal niet uit het hoofd, maar we zullen het wel
Ja, kijk, de Dubai-schandaal, meer dan 1 miljoen US$ verkwanseld, surfing, overtredingen van diverse wetten en OM pakt de zaak niet voorvarend aan. HPSG, ik heb ze allemaal moeten schrijven hoor, omdat het veel te veel is en ik denk dat dit de verworvenheden is van deze regering. En we moeten één ding rekening houden hoor, ik hoor mensen, je hebt hier de dubieuze deal met Italiaans bedrijf voor 2 miljard, die stal COVID-19 gelden, tenten, huur, noem maar op. Deze zaken moeten naar boven komen. Het zijn volksgelden. Het volk heeft het gelak moeten betalen. Ja toch? BTW bijvoorbeeld. Afschaffen al die goudconcessies. Het sector, goudsector, houtsector, vissector, casino, dat valt onder horeca. Make them a pay de BTW. Ja, dat is ook een van mijn visie. Want apchima lek mga yun no kan tampay. Isabi? En zo kunnen we verder gaan. SLM, ja, van Samson. Nog parlementariër die zeggen van, unelibino agustat. Maar if you know de, en mek ma vluchtig we, sanya volksmoney, staatmoney, waar is Prenobe? Waar is de Haan? De Haan is weggevlogen toch? Waarom praten we niet meer erover? Die gelden moeten terugkomen en geloof me, mi brada. Dat ding van IMF, ze zijn klaar ermee, laten ze het stoppen. Ik ga ervoor zorgen ook dat ik hard ga pleiten dat het gestopt moet worden. Want waarom? U moet mij nu afvragen. Indien mijn toekomstvisie zo uitziet, van waar gaan die gelden komen? Simpel. Alla de sansam karko jana visi. If im sroto. Alla de money wis ada buitenland, tek kong baka. De sansayu abi in beslag nemen. In andere landen gebeurt het. Het kan ook hier in Suriname gebeuren. Ja toch? Maar daarvoor moeten die mensen ook eens gaan. Dus eigenlijk die andere parlementariërs moeten go eens. Want Ukashitak, Akupa parlement op schone vingers. Laat mij u één ding zeggen, mi brada. Ja, niemand heeft 10 schone vingers. Laten we niet liegen voor elkaar. Ik heb zelf ook geen 10 schone vingers. Maar ik heb wel 8 schone vingers. Die 2 schone vingers kan soms liegen in het belang op voordeel van een belanghebbende. Ik geef een simpel voorbeeld. If ik go dat rakarta en je kwitantie SWM naar EBS kwitantie de overschrijden. Akas de begin even naar dat rakarta. Wat doen wij dan? We proberen toch te lobbyen. Van no, de situatie is anders. Die mensen werken hard, ze moeten het betalen. Dus je hebt desma. Is het dan schoon? Nee. Maar heb je die persoon geholpen? Ja. Dat zijn die 2 vieze vingers. Die toch iets barmhartig naar buiten komt om het voordeel van het volk. Ja toch? Aan de andere kant zeg ik weer. Ik hoor zoveel mensen zeggen dat ze gedemotiveerd zijn geraakt. Ik kan ze begrijpen. Oud-politiek Suriname heeft ons zo opgevoed en ons zo gekweekt dat 4,5 jaar lang wij worden getimmerd. Wij worden dan misbruikt, staande misbruikt. Ja? En een half jaar voor de verkiezing, dan agestak uno na de biggie politicis. Ja toch? Niet de zittende, maar a volk. A volk kontrol plotseling a moro biggie politicis ade in Suriname. Daar praat ik over Suriname. Ik kan niet over andere landen praten. Maar bakadati, dan worden we wel weer pitjepuks. Snap je? En het is hard werken voor ons. Ik slaap meestal 3 uur in de ochtend. Ik moet dag en nacht dan kijken en werken en naar de samenleving toestappen. Het is heel hard. Maar ik zeg altijd, ik ben vastberaden zonder vrees. Mine kon grani, mine kon jongen met asem. Maar ik weet tenminste, met mijn performance die ik voor Suriname heb gedaan, volk. Ik zeg weer, ik heb nooit een plagiaat gevraagd. Ik heb nooit een borstbeeld gevraagd. Maar die 100 zoveel mensen daarop voorburg aan de militaire project zijn niet vanzelfsprekend daar gekomen. De Kwakumark is niet vanzelfsprekend daar gekomen. Dan was ik niet eens DNA-kandidaat. En indien ik word gekozen door jullie, door het volk, ja toch? Dan weet ik wel dat ik de 50% die ik terug afstaat aan de samenleving, aan het volk,
dat ik keiharder ga werken. En u heeft zo net een vraag gesteld. Ik ben even afgedwaald. Dat andere collega's, indien gekozen, het ook moeten kunnen doen. Of willen doen. Als het niet kan, ga ik u één ding zeggen. En dat mag men van meneer Atencio verwachten. Dan is het dan een brief schrijven van motie van wantrouwen. Ja toch? Want daarvoor ben je niet geplaatst, al is het mijn collega. Dan ga ik de eerste zijn die een brief gaat opmaken en de samenleving, het volk, gaat laten tekenen. Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Want het volk is degene die ons daar zet. Ja toch? Wij komen niet vanzelfsprekend daar. Zij hebben gestemd. Wij dienen dan te luisteren naar hun. Hun zijn onze baas. Wij zijn de dienaren. Maar meestal voelen we ons groot. Waarom? Omdat we geen kaas ervan hebben gegeten. We werden door politieke partijen gezet. En adviesstemmen worden dan gecreëerd. Ik ga de eerste zijn die een plaaggeest gaat zijn binnen het parlement indien gekozen door het volk. Geen Casper de Friendly Ghost, maar geloof me, Casper de Badly Ghost. Dat gaat men zien. Niet voor niemandal noemt men me Che Guevara. Che Guevara. Meneer Atencio, want er een bad ghost. Ja, kijk, ik was altijd de bad ghost geweest. Niet tegen het volk, ja, voor het volk. Omdat ik ben oplossingsgericht. Als er problemen zijn, moet er middels dialoog een oplossing kunnen zien te vinden worden, toch? Een middenweg. Maar in de meeste gevallen, wanneer wij praten, gelukkig ben ik van de opstandelingen die niet werd gearresteerd, omdat ik handel conform wet en recht, omdat ik de klepel altijd in mijn hand heb. Ik ken de wetgevingen, ja. Ik weet dat de president en de vicepresident sinds de dag van inauguratie achter slot en grendel gezet dienden te worden. Maar dankzij de NPS en de Partij Luhur en andere loyalisten. Want zij hebben gouden medaille genomen. De grondwet zegt duidelijk aan dat je geen giften mag nemen. Come on. Dus wij zijn ook debet. NPS en PL waren ook debet. Want je mag geen giften nemen, dat is punt 1. En in punt 2, je hebt giften aangenomen van een crimineel. Wat in het wetboek van strafrecht zegt, dat je duidelijk buiten je boekje bent gegaan. Want if mi furu, mi brada Krishna, mi furu ansan you buying, sumai kota strafu moro furu. A healer, you na a healer. Dus you ook kote moro furu. Dat if mi nou een crimineel, want de crimineel sroto naar Brazil. Bordeaux sroto. We moeten niet doen alsof we zijn vergeten. Ja toch? Dat die de ade you take go to medaille. Voor één. Ino bem sroto toen. You bem sroto eerder voor Bordeaux toch? Brunswijk naar Santok, je bem sroto eerder. Ik ben niet bang om het te zeggen. Het is een naakte realiteit. Maar if u nou een corrigering. En if u nou een dekje terug, dan valt het aan ons. Dat is puur en overduidelijk. Ja toch? Corruptie bestrijden op zo'n manier, niet alleen om water in het wei te gieten, maar echt spijkers op koppen slaan. Daarom de onderzoekunit dan installeren, Fiat. Of misschien moet het geen Fiat nemen, maar het is een ander Suriname. Want we hebben het hier, we hebben een soort taskforce zo genoemd. Ja, we hebben een anticorruptie. Oké, ja, maar hoe recht is recht. En hoe rechtvaardig zijn degenen die beweren rechtvaardig te zijn. Dat die instroto de man dat ook doet. If inspecteur fuskoto moet sroting. Pibas rote tas door strafu uit. Awa amah ko ina maatschappij baka, maar ano ina overheidssysteem. Go roko. If you go piki doti. If you go tronkol kan suiker, go do kol kan suiker go. Go clean septic tank. Tenminste, je moest op een day brede. Isabi, if you want to throw a zwerver, up to you. Dat na, you egi denki. You egi wil. Snap je? Dus dat is mijn toekomstvisie. Indien gekozen door het volk. Ja?
En wat wil meneer Atencio bereiken na 2025? Indien gekozen of niet? Kijk, ik ben altijd een sportief speler geweest, omdat ik ook geweest DNA-kandidaat ben geweest. Ja, ik ben ook een geweest DNA-kandidaat. En ik zag het duidelijk, ik was ook bij Nisto, 2 weken lang. Ik ga niet zeggen dat ik daar was gaan slapen, want ik heb niet geslapen. 2 weken lang was mijn ogen pierwijd open. Ja, maar ik heb getoond dat ik een sportieve speler ben geweest. Zo ook, indien niet gekozen, ik altijd voor mijn land zal blijven opkomen. Omdat ik aan de samenleving wil wijzen. Volk, no vergiti. Dat democratie no dienst ranang moro. Maar zonder strijd is er ook weer geen democratie. En dat hebben politieambtenaren zelf benadrukt. Voor wie meneer Atencio zelf had opgekomen. Ja toch? En dat gaat gewoon standaard blijven. En indien gekozen, dat gaat het mooier maken. Is precies wat ik u heb gezegd. Ik ga geen Casper de Friendly Ghost zijn in het parlement. Absoluut niet. Ik ga de Badly Ghost nu zijn. Want dan ga ik nu weer attenderen. Dat we niet moeten vergeten. Ja? En je ziet het, ja, ja, het is karavaan en bla bla bla. Ik hou niet van prang. Maar meneer Atencio, als we even kijken daar, hebben we hebben de ABOP. Die zijn propaganda doet met tourbussen, heel wat auto's, vlaggen en al. Ja. Maar smal ook, desaan is toe. Ja, Surinamers, kijk, ik ga je één ding zeggen. Surinamers, angrekierden. Ja, als ze daar in de stembus zijn, weet je niet, na Denangagado. Maar Suriname op angry. Maar je hebt echt diehard loyalisten, we moeten toegeven. Ja, want na de maand dat hij vet tegen de schreefie. Hij ziet dat de activisten voor VHP, hij vet naar de activisten voor ABAP. Luko, net, eenmaal luko tatori. Wat karavaan toch? Maar net de sema die zie. Hij fight de loyalisten voor VHP. Code eerlijk. De sem loyalisten voor ABAP. Hij vetti, hij kosi tegen de loyalisten voor VHP. De loyalisten voor VHP, dat de ontevreden de normaal vinden draai. De normaal vinden een chow chap of de normaal vinden de afspraken dat hij maakt. Luku pe de mango jompo. ABAP. Nou, maar rokoto, pur bruku. Dus, a volksrevi de die beto, if him taken zo. Ja toch? Eindstand. Nou, denk maar barbaka. Is je? En dit zeg ik nu weer, terwijl de loyalisten worden gestimuleerd door hun voorzitter, hoor. Met de man de eerlijk naar de voorzitter is stimuleerde. De voorzitter is op de achtergrond. Dat de drink de whisky, de nak de champagne, nik de whisky. Luku de burki. Ai. Het is all of, laten we zo zeggen, het is powerplay. Ja toch? Ze blijven, want Brunswijk heeft het benadrukt toch tegen Yogi, of niet? Brunswijk heeft het benadrukt tegen Yogi, kan u denken dat mino sabi, a play sa we play. Ano ook kom baka, ano you ook kom baka, maar na moest kom baka. Want dat samenwerken, boom. Maar je beklagen. Je zijn de loyalisten figo do lolo sani. Je tek de loyalisten voor VHP. Biden Chaco in uw partij. Wij kunnen het doen. Meneer Atencio gaat het ook niet doen. Wist me bij de dilapsarjo. Wij dilapsarjo. Mijn bedoeling. Omdat ik dan de samenleving bewust wil maken. Santoki had eerder gezegd, stem niet op een partij die je gaat omkopen met pakketten. Ama doing. Stem niet voor een partij die doet aan nepotisme, aan friends and family. Ama doing. Hij heeft niet geluisterd naar zijn wijze woorden. Ja toch? Stem niet voor een partij die je gewoon weg gaat, voor de gek gaat houden met beschikkingen of een stukje grond of een kleine positie. Maar dan morgen is het jouw kinderen en familie die gaan kreunen. Ik heb een les eruit geleerd. Ja toch? Hoe slecht hij ook mag zijn, maar dat klonk goed en voordelig voor mij en voor de samenleving. Het feit is dat hij ons heeft misbruikt en misleid. Want hij heeft het niet gedaan. Dat is het probleem toch? En dat if no de. Nu moet de bal terugkaatsen. Want wie de bal het moet gewoon weg kunnen. Ja toch? Wie de bal kaatst moet het terug verwachten. Je bent takking. Ja toch? Je chise baka. Oru gwentif todo na krasi dat tu sabi. Maar we hebben jou. We hebben Brunswijk.
we hebben Santoki, we hadden Somoharjo, we hadden toen ook NPS. De voordeel van de twijfel gegeven toch? En die poring. Maar zij zijn uit de regering gestapt. Kijk, ik ga u één ding zeggen. Ze zijn uit de regering gestapt. Dat IBM stappen uit sedert Santoki na nga Brunswick beteka go to medaille. Mile? If je bent zo integer echter. Die stappen uit dat pekba, want dat is ik tak fout. Wanneer recente lectorie de man. Precies, dat bedoel ik. Dan mag je nu komen zeggen dat Ihara stekker, maar Ihara stekker lati. Maar 10 jaar, 3 jaar ik ba. Hoe doe ik dat toch? Om men voor nu gotek neveninkomsten naar overheidsapparaten. Trouwens, hij beheerscoren, trouwens, hij krienscoren, trouwens, op een bedrijf, trouwens, hij onderhoudscoren. Hoe zou het aan dat hij? We moeten het volk niet misleiden op zo'n manier. Ja, ik trap niemand. Maar wat gezegd dient te worden, moet gezegd worden. Zo simpel. En if, dit taki 130.000 gedeeld door 2, je moest maar toe. Indien NPS'er of partialoer mensen worden gekozen. Het moet kunnen. Ja toch? Anders wordt er een brief ook geschreven naar de samenleving toe. Ja, motie van wantrouwen. Het moet ook kunnen om leren af. Dat lijkt samen ook mokos nodrapen nu. Dus allerliste de ma potwa wet. Of allerliste de ma takwansani, dan moet je attentie zien als een payongwaaien. Als een jakenikker. Als een kruiwagen. Ik heb ervoor gezorgd dat ik uit de partij ben gestapt. Omdat ze duidelijk hebben bewezen. De PDO heeft duidelijk bewezen niet voor het volk op te komen. Ze zijn samen gaan werken met een partij die aan de macht zitten. Niet eens wat dat rakarta. De man maar zet die de egisma. A money. When money talks, you know what walks. Dat na altijd. Maar niet voor meneer Attencio. Is je deelijk door dat met dat altijd. Keihard verdiende. Zuur verdiende geld. Sa eiroko. En ik ga altijd voor het volk staan. Niemand gaat dat van mij kunnen ontnemen. Wie zei want do, iwan konangay boven natuurlijke sani, de maar proberen ba no lukt toch? Ja, ino man kompir borsu fes mi to de iemand do zei wan kan de bakami. Maar geloof me, ik heb ook ogen nu achter mijn hoofd. Hè. Dus het gaat niet makkelijk zijn. Dus dit zijn zaken die in feite de economie van de burger, die mi samiwani wan pisgrong, die alla burger conform de landhervormingsdecreet. Een 20/50 moet kunnen. Het is conform de landhervormingsdecreet. Ja toch? Betaalbaar onderwijs. Want no de wa crash review wa overheidscrash. De Chinanyang. De Chesiribi gewoon nga matras tapa vloer. Betegi. Nyang no degi de Chin. Maar we piru mo fo. Ja toch? Dressi no de. Meestal komen medicamenten niet voor in de klapper. No. Betaalbaar. Laatst moest iemand opgenomen worden. Isap om een scan kost aan. Bijna 6.000 SRD. Hè. 6.000 SRD. De politici die hij vindt diamanten. De man kan go naar buitenland vrij naar de Ching. De man kan doen een check-up. President go to to. Om een apay. Ano pay. Betaalbaar gezondheidszorg. Betaalbaar onderwijs. Vrije meningsuiting. Ja toch? Werkgelegenheid. Ik heb het zoveel keren gezegd. En indien gekozen, volk van Suriname. Indien gekozen, ik heb de vorige regering, nog deze regering gezegd. Stop met exporteren van rondhout. Laten we rondhout nu verwerken tot eindproduct en daarna exporteren. Hoe vindt de vieze kona inzien? Ja? We hebben geen suikerraffinaderij meer. Maar we kunnen wel suikerriet planten. Met de standaarden van de klanten buiten. Dat ook kan exporteren. Watra, ook kan exporteren. Minanga jube ko ino op chinsani about watra. Maar ik zeg het weer, als we die lepsarju kan doen, dan we overheid kan doen ook toe. En daar krijg je miljarden per maand. Dat inaf god denk je morgen over oil en gas. Maar nu de mensen Chinese watra konto en ze maken veel geld. Laten we voorbeeld eraan nemen, mi brada. Mine takwansa zomaar. U zegt dat een Chinees. Even Chinees man. Sumana uno. Kan de nasi Chinees voor Surinaams. Or sinama die know-how. Die capaciteit, die ideologie. Die moeten we dan meenemen. En samitaki, niet fout. Nou aan zonde.
We moeten meer kunnen exporteren in plaats van importeren. We moeten nu, like van de man takito, ja, wanneer wij komen, gaan we ambtenaren saneren. Wel, is saneer 60 dusung, dat je pot 60 dusung baga. If dat no sari, you put vrouw na nga 60 functie. You put brada of mang na nga 60 functie. Terwijl om mijn score dedera, om mijn wansa klaar score. Sa idee kom ik het aanbod. Krijg ik dan een betere toekomst? Nee. Nepotisme. Vierhoogtij. En het valt onder corruptie. En als er een anticorruptiewet is vastgesteld en aangenomen, wat dienen wij te doen als parlementariërs indien gekozen? We moeten het respecteren. En we moeten het door laten schemeren naar het volk. Van dit is het volk aangegeven, deze wet. En wij dienen werk ervan. En ja, we moeten maatregelen treffen, ja. En ik ga u zeggen, wie is Amdemi voorzitter? Binnen optie op een voorzitter of op voorzitters en de man fraudeer. Sorry. Onderzoeken tot de bottom. Schroto. If in Texani in beslag. Tik in beslag. Want zo heeft Sanatra Kodre ook. Hoe denk je dat Singapore groot is geworden? Hoe denk je dat Dubai groot is geworden? Hoe denk je dat Pakistan en anderen zo groot zijn geworden? Na a discipline na nga principe di de abi. Ano te de masakago ng helikopter. Dan if bijvoorbeeld van igwa Pakistan, isaka kono, ipoti ano, tisakay ano nasranang. Iwerwa oloy sileksam abi. Oloy sa gue, sa undersukur abi pota place. A produksi sranang, na furu, befa masaka na brasyong amasake ano amahari, amahar coffee. Befa masaka na gayana amahari, amahar cheng. Want dapat de merara sukre mo po. Is ito? Des ondang seranang de masake anu tak oli wefeni, wan staatsolie besta. Ja to, oil and gas is niet iets van nu. Lukus mi swansan ide baka. Is de nog, de man begin ba na nga RVI of van je kari. Mi denk tak, come on. Je bent gek man. Je bent gek. Dit is een politieke modus operandi. Ja? Ano de ete, wan na 2028 voorzie. Je begin louder man, voor de man stem giyu. Dat if itak amoni de. Pai de mama. Maar de amate, Pak Presiden, te kwalinin na hakribang. Dat ite kwalinin na hakribang, dat sumo payalinin bakadang. Het is lekker om te zeggen. Na likva, sa may bari toch, wie verzorgt voor de schuldherschikking? Jouw dummy, je bent een idioot. Je bent een kaaskop. Een schuldherschikking wil niet zeggen dat je dan geen schulden meer hoeft te betalen. Je gaat het moeten betalen. I rekent tak as schuldeiser lauw, as schuldeiser obreti, want daar rente kom baka. Dat if you no de na bowend, moro sumo payeng, ana regering as doere na volk, tensy a regering en a parlement tak 50% wegi baka alamu. Wat de eerlijk na ngausrefi? Schuldherschikking wil niks zeggen van ay una pay moro, na len baka, sumo pay de schuld of IMF. Met de begitay. Wij hebben gezegd, ja is waar. Schulden werden genomen door de vorige regering. Ibekarde Alibaba, Ibekarde dis, Ibekarde dat. Maar sommige pijp die de schulden zijn, you take no, 3 maal. Waar is Yogi nu? Yogi heb bijna 6000 zoveel hectare. Zij de mekaniseren de grond dat pijden dan. If abe de zo geweldig. De mij tak about grondconversie. Grondconversie bede kaba. Grondconversie na furu. Na de 6000 hectare sama na macar tot ontwikkeling amay kies no 25 SRD per vierkante. Daar bouwing en bewoning kavel na 1000 vierkante meter is 20 bij 50. Man, om tak grotori na nga mi sabi tot emet. Ja, mi kalis ala de wetegi, mi kan tegi o wan grote voor bebouwing en bewoning, tuinbouw, landbouw. Mek mi tegi a volk no. A volk, elk burger heeft recht om 5 aanvragen te doen qua gronduitgifte. Ja? Niet belangrijk aan de user no sabi dat met tegen you no. En ik ben niet vies ervoor, ik ben niet bang voor. Want je hebt het recht. Je hebt het recht op bebouwing en bewoning. Je hebt een recht op tuinbouw. Je hebt recht op landbouw. Je hebt recht op visserij. Je hebt recht op industrie. Dus veeteelt en visserij bedoel ik de masai quickie. If je hebt om een kou. Maar er is er maar.
Er is ook een maar. Indien je binnen 6 maanden of een jaar die verkregen grond niet tot ontwikkeling kan brengen, al heb je de ontsluitingskosten betaald, heeft de staat het recht om het terug te trekken in boezem van de staat. Maar is je de maar trek de grond voor yogi? Amak na machar allemaal toch? En zo heb je niet alleen yogi. Zo heb je ook politici binnen andere partijen. Die maar op hectaren. Je hebt een wet schrijven baka. Indien. Ja toch? De aanvrager nu dan het land verlaat. Ja toch? En een andere nationaliteit heeft in een ander land. Dan hebben ze al hun rechten verloren. Het staat duidelijk, vreemdelingen hebben al hun rechten verloren. Artikel 2b. Ja? In het landhervormingsdecreet. Dat is op omensma in Afrika. Is op omensma de na Uganda. Te na Kenia. Maar de map om een grond zo. We praten over grondhuur. En de man kan gaan onderzoeken. En meneer Leo, want hij heeft vrij grond naar drapen. En ik go de isje dat ik teken praten. Dan ben ik leto. Dus dit is mijn leto. A verkiezing zij conditie nodig. Ino saptak Filipijnen de ja, sap nationaliteit. Ino saptak Brazilianen, Cubanen, nationaliteit. De ma abi, de ma stem. Haitianen is niet iets van nu. Ja, want binnen de oppositiepartij heb je ook mensen die Haitianen naar binnen doen brengen. Ik ken ze ook. En mensen van India zoeken naar Bollywood-ster. Isabi to de ma comic film, so lee. Dis na purely. Inderdaad, wat film Bombeki. Je schrijft taki, want film Bombeki. Maar Suriname is een doorvoerpost. Suriname lijkt een springplank. Isabi, tego, di de Amerika, iwan go na Mexico, ya bif go abra a border to. Da uit inabor dapat dia isap omen, srodati de dapa wakeuri. Seranang nabing. Daarop ino si taktik rebit srep puno mambeskerm. Unap grensbeschermers. Unabing, we kletsen met onze vette nek, maar doen weinig. Dat na heersani. Ja? Dus, me, if you ask me, dat na mi denki, dat na mi visie. Ja? If me moest rondaf, dan mi sa teigi a volk, no vergit wansani. No vergiti pede mantap onafhankelijkheidsplein di uno, funogo na uno volkspersoon. No vergiti pede man arrester unu telek de man kir berada fu unu srefitu pede man klap de safu unu no vergiti takti de adei om meni ye pai fa benzine ano be 45 no mi betakeng ba to takabodoro 50 SRD fosfor kisembari minolei ya to uno vergiti tak achron de rechte vraagstuk no los op door de kouterehouders die ook toe sap om een concessie drapen. En zolang de nooit aan no los op. Wans aan nu aan tegen unu. Dat ding van nu of nooit, een slogan dat die partij loer bij voer voor unu. Like voorzitter voor Abos. Maar ik blijf het zeggen, is nu of nooit. Kogo gezamenlijk. Kogo sting, nogo tana oso stem. Ja, uno tak stem slim. Ane roko anai woko ook toe. Maar stem no de, to? Stem no de, ano nangai ede, maar nangai kabesa. Ja, and if you denki tak iwangi chan, sa de no chan 1.0 en iwan mek chan kontrong 2.0. Onthoud één ding. Ja, film die stop. The good, the bad and the ugly. Want dat Chan 1.0, nou een trailer. En Chan 2.0, oh dia original film no. Pen no yon yang stong. No yotaki terwijl het gras groeit. Sterven de paarden wana gras yon yang no. Ja? Dus kono mekadoro Chan. Ano Chan waere, sorry. Mo corrigeer. Chan en Brunswick 2.0. Want na Brunswick mo fosref taking tak ano Chan wang muskom baka eng nanga Chan. Dam de Chan en Brunswick 2.0. No mekadoro daper mi brada. Mi sisa. No so. Uno kiswinti.
Leka doang sago bos Brunswick Zoo of awan say doe lek takai kiswinti. Nee. Wo dede. Wo abi froko moro tranga gweli ba kondre. Ete no lukbum ya bif poti umap ching. Ete fu ser den skin. Ya bif mek I frogo ser den skin. Fu komoro betre en you abi pot you boy of the man. Iwani ino wan furu of iwan furu of ino wan furu. Yo furu. Dat okop sano. Me begi unu nanga ala respecti nanga ala sakafasi. Ko no gebruik u ede. Tewa mai takyo roko nanga ede. Eli. Roko nanga I verstang. Wat you apwa edek ba. Maar if you ede apwa olo. Dat wan tak ana verstang da ben je hersenloos. Maar ko roko nanga u hersen u kabesa omdat unu no de hersenloos. Ko go denki fu unu. Na komelingen. Op ching, u grand ching en te mergi. No. Dus, if mi mag karmis refi, attention, Jimmy attention, staat op lijst nummer 7 van optie nummer 22. If ano manangami, ja, if ano no, dan nooit moro ode. Met tegu grand time. Kijkers, dat was meneer Atensio, meneer Martin Atensio. En hij is ook DNA-kandidaat van de optie. Meneer Atensio, kunt u het weer voor me herhalen? Welk nummer en welke lijst? Lijst nummer 7, optie, lijst nummer 7, DNA-kandidaat nummer 22. Dank u wel, meneer Atensio, voor uw tijd. En dat u de kijkers van Kulturo TV voor de verkiezing nog heeft gesproken en wat informatie heeft toegeboden. Ja, voor mijn part, met alle genoegen, lek van wetaki heri libite na de wisa fetigi sranang, if ik koin mi atinono de, ja, dan Yusref Oshi, sa atidisi ay taki sranang, vastberaden zonder vrees. We gaan ervoor. Dank u. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man is veilig staan. Mr. Pebble Banger. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
generation them.